gewoon water uit de kraan. Je kunt dus water tanken. Dit is er niet op water? Nou, net helemaal. Je moet er jammer genoeg nog wat hebben om het water hier te maken. En bij een stoom het trekken een locomotief doe je dat met kool, maar mijn auto en mijn motor doe je dat met petroleum of kerosine. Ik doe het met kerosine. Belastingvrij. Maar kerosine, dat gebruiken ze toch voor space shuttles? Dit is echte jetfuel wat ik gebruik. Ik kan snijden hoe hard alle dingen als naar rent. Is het dan wel vertrouwd? Nou ja, dat hopen we. Hè. Misschien gaan we als wel heel goed te vuren. Dat zou ik best kennen. Het zou best kennen dat we grote vuren hebben straks. En hoe hard is deze motor? Meneer Hoffield, de man die deze motor en nog zo'n motor bouwd had, die is begonnen met deze in 1905. En in 1908 had het patent aanvregen. En hij had hem gebruikt tot 1914 en toen heeft hij met jaren begonnen. Jaren hek. Er zijn 12 van die dingen gebouwd. En ik ga ze allebei. Hij brandt. Ik heb hier wel even in skin als dat worsten. Wereldwijd weet ik 4 van deze motors op stoom. Ja, hoe riet het? Hut. Als het goed riet het hut. Ik zal het hek even hier vandaan en dan kunnen wij even rieden. Is dat normaal? Dat is een veiligheidsklep. Ik ben bang dat het wat oors wordt, een veiligheidsklep, jongens. Ik denk dat we net weer rieden. Nee. Hoort hem? We hebben dus een stekende schedel. Mijn schedel is geëxplodeerd, zeggen ze nou. Dus ja, jammer. Reparatie van enige weken. En nou? En nou? Nou ja, goed. Ik vrees dat je hem nog een keer komen modden. En ik stel voor, in het kader van het minderwaarde, wij zien even een filmpje. Maar ik ga even naar het depot. Let net op de rotzooi. Want wij binnen wat een verzamelaar. Dus dit is de afdeling film en aanverwante zaken. Dus ja, even heftig in de troep omspannen. Dit is jouw filmhoekje? Dit is mijn filmhoekje, ja. Dat stiert naar in je container 40, die stiert ik nog vol. Maar die maakt al je nog nice worden. Want ik maak ook een uitzichtje. Dit weet ik niet wat is. Nou zo, dit is maar. Maar waarom heb je dit net in huis? Dit is een zogenaamde cellulose nitraatfilm. Hoog explosief. Ik al? Ik al. Dus dat moet maar net. Ja, ik kan er wel zeggen dat ik een beetje hoog van de
ontplofbare dingen hoor. Nee, het is oud jongens. En daar gaat het om. Het is oud. En dit is al je spul. Dit is al je spul wat oors. Verdonderen we de zoeken. En dat kan ik niet hebben. En waar gaan we nou direct naar Sjen? Geen idee. Verrassing. En misschien wel verkeerd om ik nog. Dus dan moeten we nog omspoelen. Maar dat zullen we dan vanzelf. Lezen we de wekker van? Net echt, hè? Nee. Maar Joost zit er vol verrassingen. Nou ja. Niet expres. Dus het is in ieder geval voor oorlog. Dit is een man die maar zijn moel schildert. Ja. Heb je in hand? Eigenlijk is dit ook een soort van heer. Dit is een soort van keer, ja. Oh? Ja. En dan ben dit nog de keurigen. Ik heb wel horen. Daarvan had je tegen van, nou, in die tegen in je tak, ik al wel mooie dames. Goed, dit roken is wat minder, maar ja. Kom maar. Dat weer hem. Dat was hem.